Er staan weer een mooi aantal fietsen op het Squalleplein van ROC Friese Poort in Dokkum. Zoentmaandje is het rooster voor de hele squallen weer als van voor de lockdown. De leerlingen binnen er maar wat wies mee, want tijdens de lockdown hingen ze maar minimaal fysiek les. Tot je moesten we dan naar Squallen en dat wie dan maar 1 dagdeel. En dan zie ik langer in de bus dan dat ik op Squallen weer. Dus dat vond ik zelf wel vervelend. Maar ja, het is natuurlijk wel fijn dat we nou weer op Squallen kunnen wezen. We zijn weer op Squallen, dus dat is hartstikke fijn. Dus ik ben wel blij dat we hier weer binnen. Om klasgenoten weer in te zien en de leraren weer even 1 op 1 en we weer even praten kist. Dus dat is wel hartstikke fijn. Er binnen natuurlijk ex-studenten die de thuisstuderen wel waarderen kunnen. Op zich ja, het heeft nadelen dat je thuis zit. Maar ja, ik vind het ook wel aan de ene kant lekker dat je thuis zit. Dan kun je bijvoorbeeld je eigen dingen doen en ja, ik heb er niet echt last van. De opleidingsmanager leidt uit hoe de squallen omgaat met de lessen voor de mbo'ers. Nou, de eerste week hebben we nog het oude rooster aangehouden, dus zeg maar het lockdown rooster. Dus dit is de eerste week dat we weer wat drukker zijn. Maar dan hadden wij het geluk dat we na de zomervakantie ook al op die manier zijn gestart. En we zijn blij dat we weer een beetje studenten in de school hebben, want een school zonder studenten, dat is geen school. En eigenlijk alle docenten zijn ook hartstikke blij dat ze weer een beetje fysiek les kunnen geven. Wij proberen binnen de regels toch zoveel mogelijk de studenten op school te laten komen. Dus te kijken waar kunnen we het rooster zo maken om ze misschien toch 2 keer of 3 keer op school te laten komen. In plaats van wat Rutte zegt 1 dag. Want hoe meer we ze hier hebben, hoe liever wij het hebben. De examenklassen koen tijdens de strengere maatregels ek voor een partner squallen, maar ek voor haren is de versoepeling een uitkomst. De grote winst zit er misschien wel in een aantal stageplekken die waren in de lockdown ook dicht. De stage is een onderdeel van het examen, kun je zeg maar in het mbo. Het is dus fijn dat die stageplekken weer opgepakt worden. En dat is ook echt wel noodzakelijk om op een goede manier een diploma te kunnen behalen. Voor de studenten die in het eerste jaar zitten is haar een eerste stage nou een aantal maanden los. Maar in het Aronijel hier zijn nog weinig praktiekonderwijs hoorn. Daar wordt door de stagebedrijven voor goede begeleiding zorgen. Ik kwam er eigenlijk maar net heel vol kwam ik daar op stage. Het was echt de eerste stage die ik hier. Dus dat was natuurlijk al jaar naai. Maar ja, dat hebben we gewoon heel goed oppakt. Van mijn squallen en daar vertellen ze ook wel volle hoer. Van dit broek staan en dat dost er mij. En op stage ga ik dat gewoon uitoefenen en dienen, zeg maar. Dus er komt mijn danko stage, maar een prutte praktijkbagage hier weer binnen. Ja, eigenlijk wel.